Zo. Ja. Nou. Onderkant. Zo. Ja. Oké. Nou, drie maar dan. Oh, die wil ik wel. Ophouden. Die is nedig voor onze tijdreis. Een slikje slagroom kent toch wel? Nee. Want mogelijk is dat slikje slagroom juist dat u te redden zal. Waar zal het zeggen? Oh. Hè? Maar Saracien, Wat? het droentje zit helemaal hier. Maar daar zit Holland. Mogelijk weer Friesland. Daar in het Verlina? Hoe kan dat nou? Friesland lijkt daar. Ja. Ja. Oh. Hey, De tijd van ridders en kastelen. we gaan paaien. Ja. Hè? Je wacht. Ian had hier het jachterdien. Hey. Hallo? Hè? Wat? Een poncho. En wat? Een poncho. Handig. Ah. Ja, dat is wel handig, ja. Heel handig. Au. Hij, toen moest je komen. Oh ja. Auw. Hij, hier. Oh. Een kasteel. Ho, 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 ho. Bij de heilige geest, wat binnen jou aan het dwaan? On het roosje? Ja. Oh. Dat rintje samen rond te zijn, daar ga je ook in tijd voor. Jo, je is God almachtig. Ik, Bonifatius, bevel je jou om elke keer te bekeren tot het christendom. Wij sjoggel je even wat rond. Oh. Ben je helemaal in een onwittenburn? Jo binnen mensen en daarom zullen jou de verzwaarje dat elke een us wat eren zal. En begin jou maar mij koning Redbad. Koning? Kennen we nou de koning in zijn kasteel? Ja wis, net elke een komt samen zijn kasteel in. Maar jo, als moes wist wel. Zullen we dan maar? Dan kennen we een echt kasteeltje en een koningmoertje. Wij gaan daar. Ja! Dat is mooi. Zijn kasteel is die kant op. En als jou in moedje, liet hij hem bol even sleuwen in een christelijke god, hè? Dat de gewoon afsprutsen, onzin. Heilige groetnis. We gaan naar de koning. Oh, goddank, hoe ik net zelfs een koning red had. Ah, Ho! Goeie, wij zijn mons. En Bonifatius zei dat we als goeiemons een kasteel in maaien. Kom je met Bonifatius wij? Ja, wij willen graag Redbad moertje. Ken dat? Dat hing het ervan af. Hij hem koning Redbad een bijzonder geschenk aan te bieden. Anders kom je hem er net in. Ja, wij hebben wat voor de koning. Wat hebben wij dan? Slagroomtaart. Oh, de slagroomtaart. Ja, Ja, pak hem nou. de slagroomtaart. Hiermee kennen we naar de koning. Ja, Oh nee. het wien maar een paar hele lietse slikjes slagroom, ja? Weer slikjes, dus als de hele laag slagroom draaien. Maar een gewone taart komt er net in. Net bijzonder genoeg. De Ruus. Sorry, André. Nou. Hier, ik doe de taart maar op dan. Hey, er zit wat onder de slagroom. Ja, dus? Zocht naar het schild op een pak. Oh, maar dit is net een gewone taart. Dus wapen zit erop. Ja, Bijzonder, ja. Dit wil je koning wel zien. Ik zal jou naar hem tap brengen. oké. Volg je jou mee? Ja, wist. Oké. Geen het naar binnen, nee. Geen het naar koning Redbad. Dat neidig Jim krijgt dan van mij. Geen het naar binnen, nee. Jouw koninklijke heegheid. Ik breng jou twee gezanten van Bonifatius. Wat hier het nog zijn? Geen mensen meer. Sorry, jouw heegheid, maar dit is een bijzonder geschenk van jou meebracht. Laat maar zien dat geschenk.
Taart voor jou, meneer Koning Redbad. Oh, wat een mooie taart. Taart? Gewoon taart? Wat daarvoor staat? Maar sjochpop, maar die eigen kleurtjes erop. Oh, wat een prachtige tinten. Grappig. Let maar proeven dan. Heerlijk. Oh, deze taart wil ik wel ha. Wat een goddelijke smaak. Wacht eens. Nou je toch hoe God ha? Jou kreeg deze taart pas als jou leeuwen in de christelijke God. Ik word deze taart, maar ik wil me net bekeren. Maar dat gaan wij Bonifatius daar zijn. Jou kreeg de taart alleen als jou bekeren tot het christendom. Het is wel een hele heerlijke taart, lieve. Zullen we het toch maar dwaan dan? Nee, ik bekeer me net. Dank je taart. Dan maar geen taart. Witte je me wel de hoeveelste moensen je binnen die je me proberen te bekeren, hè? Nee, hoezo? Wachten! Mij komen. Deze kant op. En je chantagetaart, die mee je hem lekker zelfs houden. Ik woon net in de kerk. Alle eten ze je net krijgen in de cel. Dag taart. Dit is eruit. Dit is niet eerlijk. Hey, hallo! Hallo! En? Ik zou net in. Oh. Lof voor God. Lof voor God. Oh, hallo, je zit hier ek. En wij ek. Redbad houdt net van Moensen. Ja, dat hebben wij toch. En dan zitten we hier voor de rest van ons leven. Nee hè. Wij gaan op jouw komst wachten. Maar 5 Moensen precies kunnen wij u zelfs bevrijden. Hoe dan? Litten wij te jaren, uw zalve stemmen klinken litten. Uit namen van uw God. Wat bedoel je? Oh. André, en dit gezang mag dus helpen. Het is maar best die leeuwenros. Ja. Jongens, De slaggen, voetjeren. de vertrouw. Jezus heren. Het is een vraag. Dank u wel. Lof voor jou. Wij gaan weer om naar uw klooster. Vaarwel. Dag. Wij gaan nog een appeltje te skillen met Bonifatius. Hoe was het dan? Kom maar, en zo. Hey, Bonifatius. Ja? Oh, goeie. Nou, waarom? Alsjeblieft. Hi. Lekker eten. En ontje. Maar, wat is dat witte spul? Het is als een engeltje die het om mijn tongen pisset. Heerlijk. Oh, goddelijk.